Een sport die diep geworteld is in de cultuur van de provincies Limburg, Noord-Brabant en Gelderland. Beugelen. Dit jaar is het 90 jaar dat de sport georganiseerd wordt beoefend. Onder de vlag van de Nederlandse Beugelbond werd er in 1933 gestart met georganiseerd beugelen. Reden voor een feestje dat gevierd werd met een bondsbeugelfeest in Kessel. Het wordt in competitievorm gespeeld 1 tegen 1, dus individueel, of in paren 2 tegen 2. En je moet je voorstellen, het is een vorm van schaken en kegelen. Het is het precieze spelen en het vooruitdenken is heel belangrijk. En je speelt eigenlijk met 2 ballen. Is de bedoeling dat je met een schop door de ring speelt, de bal. Een tactisch spelletje ervan maken en wie bij de eerste keer bij de 30 punten is, heeft in principe gewonnen. Beugelen met ballen van 4,5 kilo. De bedoeling is dat die bal door de beugel gaat die op 3/4 van de baan staat. Dat levert 2 punten op. Je mag vervolgens niet terug door de ring. Dat levert min punten op. De bedoeling is dat je de bal van de tegenstander hieronder in de goot slaat. Dat is heel kort wat de bedoeling is. Ik zal het voordoen. We doen eerst een bal door de ring. Op tegen de bal aanzetten, kijken naar de ring en spelen. De bal gaat erdoor, levert 2 punten op. De Beugelbond is nog steeds volop bezig met het ontwikkelen van de sport door competities te organiseren. Ook wordt er jaarlijks een NK gehouden. Toch blijven de meeste mensen recreatief aan de sport verbonden. Iedereen kan beugelen. We zeggen meestal vanaf een jaar of 8 tot en met 100, zeg het maar. Dus daar is geen beperking in. En de vaardigheden, het is vooral zorgen dat je precies kunt spelen. Dat is wel belangrijk. Een beetje kunt nadenken. En dat is niet flauw bedoeld, maar het is echt, het is gewoon een heel tactisch spelletje. Dus een beetje gezond nadenken en een beetje kunnen mikken en richten, dan kom je al een heel eind met beugelen. Zoals heel veel verenigingen en bonden die het lastig hebben met het werven van nieuwe leden, geldt dat voor de beugelsport niet anders. En gelukkig hebben we een aantal enthousiaste leden en verenigingen die heel goed aan de weg aan het timmeren zijn om te proberen te houden wat we hebben. En dat gaat bij de ene vereniging net iets makkelijker dan bij de andere vereniging. We staan wel op een belangrijk moment op de splitsing van welke kant gaan we op. Omdat beugelsport qua spel niet heel aantrekkelijk is. Maar daar is een werkgroep ook mee bezig om het spel aantrekkelijk te gaan maken. Het Bondsbeugelfeest werd georganiseerd voor de leden van de aangesloten verenigingen met als doel de onderlinge band te versterken. Er werden ook ringbeugelwedstrijden gehouden.